Ja, maar ik weet net ook het leeuw. Net alles low. Nee. Nee? Nee. Hey, ik ben toch bang dat met name voedsel en dergelijke de komende jaren duurder wordt. Dus dan is er op zich minder te besteden voor andere dingen uiteraard. Bij iedereen denk ik dat ze er wel wat van merken, dat weet ik wel zeker. Ja. Triest. Ik denk dat hier en daar nog wel wat centjes binnen, helium binnen. Er is vast bij een of andere, nou, fijne oma nog wel een overschotje te helium. Maar het maar net bij de minima ziekje. Ja, als we misschien eens jongen, dan kennen we dat genoeg zien. Dat echt zich alleen nog vielen. En boeten sluiten vielen. En dat is vooral bij oudere mensen had ik dat idee. En ik denk wel dat het zo is. Nee, dat ken ik echt niet. Nee. Als dat zo is het natuurlijk heel tragisch dat dat zo is. De ouderen wordt natuurlijk wordt ouder. Dus er zijn steeds meer. En ben en bijs ben het druk met oren dingen. Dus daar denk ik wel dat er wel wat een sociaal isolement ontstaat. Ja. Ga je met de auto onderwijs ben op Rijkswijk, dan kom je daar, ik het nodige zien aan enorme irritaties. Ja. Wat denken jullie dan? Wat ik dan denk, dat kan ik beter net uitspreken. Ja, maar hier alles zeggen. Nee, want dat is dat ik heftig giet. Dat mag je van jezelf horen. Van de week hoorde ik van mijn dochter, die is 12. En die vertelde mij dat er zoiets bestaat als Ginger Day, dus rode harendag. En dat je dan mensen met rood haar mag schoppen en slaan. En het gebeurde ook daadwerkelijk, had ze dat gezien in de bus. Ik vond het echt, ik dacht van, dat bestaat toch niet? Ik heb het ook opgezocht op internet en dat bestaat echt gewoon.